Ja, Frieske muziek, dat krijgt natuurlijk voor jongens gewoon. Om de Friesland ervoor en dat vies leuk. Dus in het begin wie het soort Frieske muziek. Mijn eerste singeltjes wie ik in het Fries die ik uitbracht had. Die bracht ik tweetalig meestal uit. Dus Nederlands en Friesk. Maar ja, de laatste tijd is alles Nederlandstalig. De meesten vonden het hartstikke leuk. Maar dat is op een gegeven moment dus de verkozen om toch Nederlandse muziek alleen nog uit te brengen. Omdat ze dan toch vernemen, ik zit een soort boetende provincie. En dan kreeg je toch vaak de vraag, hoe gaat het? Oh, dan komt de Friesland. En dan zie je op internet, die zongt alleen maar Frieske muziek. Nou, die hoeven net. S'avonds, boetende provincie dan, in de Frieske taal weer toch wat minder. Dus ja, meer dertig pensioen in Nederland hier. Friesk is wel zo. Het had meer emotie. Dus als je een Fries versje haast, bijvoorbeeld ik neem maar een klassieker als de Nijedij bijvoorbeeld. Er zit zoveel emotie in een tekst, dat kun je nooit in het Nederlands vertalen. Want Nederlands is toch wat zakelijke, kille taal. Natuurlijk kunnen we het spreken, maar oors in het Fries. En sowieso ook in Friesland ben, dan komt er zo'n klassieker als de Nijedij, komt ik zeker voorbij of een hoor Fries versje. Maar ja, dat is natuurlijk wel. In Friesland reageren mensen gewoon heel goed op Frieske muziek, want het is al jouw eigen neemtaal, dus ja, dat werkt gewoon.